Samen onderweg. Top boy. Number one son. Mijn enige zoon. Dus ik blijf altijd mijn number one son. Hey, strijder. Hoe gaat het met je leven? Ja, gaat goed op school? Chickies? Ja. Vrienden? Voetbal? Ja, alles gaat loopt gewoon lekker. Ja. Oké. Okay. Hey, je vader had het laatst met je oma erover. Dat er veel jongeren op straat lopen met een mes. Die een mes bij zich hebben, die bewapend zijn. Ja. Of een boksbeugel. Is dat bij jouw vrienden ook zo? Of, ja, sommigen wel. Wat? Sommigen wel. Wat hebben ze dan bij zich? Wat? Gewoon een klein mesje. Een klein mesje. Wat moet ik mij daarbij voorstellen, een klein mesje dan? Gewoon... Laat eens zien, hoe groot is dat dan? Zo. Dan kun je hem ook goed mee neersteken, of niet? Vind je dat normaal? Nee. Nee. En doen ze daar ook mee dreigen? Ja, soms wel. Oké. Okay. Ook bij jou? Nee, bij mij durven ze niet. Waarom durven ze dat niet dan? Oké. Okay. Ja, maar ja, dat is geen garantie als jij in Den Haag loopt. Want dan weet niemand wie jouw vader is. Ja. Dat is alleen in de wijk waar je woont, vriend. Ja. Vind je niet eng dan dat jouw leeftijdsgenoten met wapens lopen? Ja, sowieso. Nou, je vader die vindt het best wel verontrustend, moet ik eerlijk zeggen. Ja, het zijn best heftige dingen wat ik te horen krijg. Want ik zei nog tegen je oma, mijn moeder. Ik zeg, dat loopt wel los, maar dat valt best wel mee. Maar je hebt dus echt vriendjes van, hoe oud zijn die? 9 of 10. 9 of 10 die met messen lopen. Oké. Okay. En ze dreigen daar ook mee? Ja, soms wel. Soms wel, ja. Nou, heftig man. Ja, ik heb natuurlijk groot bereik en ik heb nog wel een beetje invloed op de jeugd. En dit is toch wel iets wat mij aan mijn hart gaat. Ik moet er niet aan denken, dat er ook maar iets met deze boy gebeurt. Ja? Of dat nog erger, dat deze boy iemand neersteekt, ja. Ja, bij beide situaties ben je heel ver van huis. Nou goed, ja, mijn gesprek stopt ook hier. Ik ga hier nog wel even verder over praten met Mats. Maar ik beloof aan alle ouders van kinderen die hier naar kijken. Naar ouders die hier naar kijken. Dat we hier wel iets mee gaan doen. Actief. Ja, misschien moet ik hier maar een soort missie van maken. Ja. Dat papa bij alle jochies op straat een mes afpakt. Nou, niet afpak, uit hun zak praat. Hé. Hey. Want dit mag niet hoor, in een land als Nederland. Ben je wel eens bang? Ja, soms. Soms ook wel eens bang, ja. Ja, zie je. Ja, ga best ver, mensen. We gaan hier wat aan doen. Het wapen van dragen van wapens, dat... Ja, dat is dus echt wel daadwerkelijk echt een groot probleem onder de jongeren. En we kunnen hier ook iets aan doen. En we gaan hier ook iets aan doen. Wordt vervolgd. Mensen, fijne dag.